Een probleem wat al langer speelt en nog lang net oer is. Het stroomnet zit groot vol. De nieuwe wentebouw in en rondom Dokkum en de dwarpen in West-Friesland valt onder lietsverbroekers. Het wordt ongeveer 2 jaar om lietsverbroekers aansluiten te kennen. Dat smiet nevens de wethouder door tactisch plan geen problemen als vertragings op. Die 2 jaar die kunnen we eigenlijk heel goed invullen om te zeggen van of een plan hebben, kunnen we vast nog maar om jouw plan gaan, de vergunnings- en bouwriepmeidje. En dan past dat meestal wel in die 2 jaar. Of we watje moeten in de realisatie dat we het hele complete plan klaar hebben. Maar het is natuurlijk altijd wel zo, bij de gemeente daar zelf geen voer op. En was het wel juist dat soms dat één keer het net ergens volrekt, en dan gaat één keer jouw planning naar achteren toe. Dus het is nooit 100%, maar staat het nou liekt, in ieder geval de wentebouw die we nu al aangemeld hebben in Noord-Eerst-Friesland, die kunnen we in ieder geval borgen. Op 1 juni, we gaan vertraging opronnen in het dorp Holwert en dat had niet al hier en die wordt normaal in juni 2024 wordt die oppakt. Rond op het stroomnet van de grutverbroekers, dat wordt het volle langer. Dit kan nog zo'n 6 tot 8 jaar worden. Dat geldt ook voor de tennisvereniging in Dokkum. Zij hebben correct een nieuwe locatie gekregen in het Tolhuispark, maar kunnen nog net gebruik maken van de lampen in het Schuster. Dochs liep het er licht aan het eind van de tunnel. We hebben nu stroom via de bouwaansluiting. En als we het gebouw goed knijpen, dus de verwarming gedeeltelijk uitzetten, laag zetten en een aantal grootverbruikers echt uitzetten, kunnen we de verlichting aanzetten, denken we. Dat moeten we nog gaan uittesten, maar dat is de verwachting. De tennisvereniging zal naar verwachting in 2030 aansluiten worden kunnen op krachtstroom. Voor de gemeente bloot het opletten in de wisselende stroommerk, omdat de aansluitings van lietsverbroekers net oneindig binnen. Op dit stuit is er genoeg, maar soms zeg je ook wel van het lijkt het soms, vooral wat in de landen zeggen, het lijkt het haast wel een dagkoers, oftewel van je het hij het, morgen hij het net. Alleen het is wel heel wichtig dat we uw plan, en dat heb ik als vorige gemeente en daar heb ik een bewerkstelling, zo gauw mogelijk als concreet binnen, op de list door, checken litten en voor de dag vastlezen litten.